u burgemeester, wethouders en raadsleden. Beste wethouders, wie van jullie is er voor dat we de papegaaibuurt helemaal wit gaan schilderen? Mooi, dan is het aangenomen. Wat vinden jullie van deze brief? Aan de bewoners van de papegaaibuurt. Hierbij ontvangt u een belangrijke oproep van uw burgemeester, wethouders en raadsleden. De raadsleden en de burgemeester van de gemeente Smallenland vinden het wel welletjes met die stijlkleuren in de papegaaibuurt. Die gekke en vreemde kleuren van rood, geel, blauw, wit, zwart en grijs hier verder nergens in drachten. Wij denken dat u als bewoner dat ook wel vindt. Daarom hebben wij een mooie oplossing bedacht en het schilderbedrijf komt precies om 2 uur 's middags langs en ze verven alles wit. Dit verven wordt betaald door de gemeente. U heeft helemaal geen kosten. U blij en wij blij. Vandaag om 2 uur precies zijn we weer op de papegaaibuurt. De burgemeester is er zelf ook bij. Tot dan met vriendelijk goede burgemeester van Smallenland. Oh, verschrikkelijk! Om 2 uur komen de schilders al. Dat kan niet, wat moeten we doen? Dag schilders, om 2 uur gaan we de papegaaibuurt helemaal wit schilderen. Is dat niet zonde, burgemeester? Moeten we dat wel doen? Het is zo'n mooie gekleurde straat. Ja, wij van de raad en ik als burgemeester zijn er helemaal klaar mee. 2 uur en neem genoeg verf mee. Ik ben er persoonlijk bij. Hebben jullie genoeg verf? Ja! Wat moeten we doen? Actie! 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 Dit gaan we doen. We maken spandoeken, staan die met scheppen en harken en niemand komt aan onze mooie stijlhuizen. Om 2 uur staan we hier weer. Ladies and gentlemen, we zijn nu op de beroemde papegaaibuurt. Is dit de beroemde papegaaienbuurt? Ja. Oké, uitstappen maar mensen. Great, super cool. What a beautiful hair. Bello, grande, brillante. Sharp, great sharp. Do sipsa depo dai. Crazy, really show. Wakker universeel. Oh, wat is dat schön. Fantastico. Wat is het hier juist mooi. Die omofo edo. Geniaal, hermosa, preciosa. Is de papegaaibuurt echt zo beroemd? Maar natuurlijk. De stijl bestaat al meer dan 100 jaar. En ik neem al mijn toeristen weer naar het Van Doesburg Winsenhuis. Waar we onder andere de huiskamer en winkel van Thijs en Even de Winsen zullen bekijken. Heb ik me dan zo vergist? Van al die windstreken komen ze naar Drachten. De gemeentebestuur en ik zijn af van de plannen om de huizen hier wit te schilderen. Jongens en meisjes, kom naar Drachten en bekijk zelf eens de beroemde papegaaienbuurt, het museum van Drachten en het Van Doesburg Winsenhuis. Is zo! Even kijken, zorg dat je